Het wie het Westerveer, weer een ex-orkaan die het waar bepaalt. Joet en Moon. En dat is dan de ex-orkaan Katia. Maar van de resten in de depressie zitten die Joet bij Schotland lag. En daar is me een neet waar. Daar is het compleet storm, zware storm. En dat gebied zet ik wel wat op naar het noordelijke pad van de Noordzee. En als die depressie maar even wat zuidelijker komt te liggen, krijgen wij ik meer. Maar ik denk dat het blijft bij wat het nou is. Nou, ik zal het even op mijn richtje zetten. Joen en vannacht. Ik denk flinke droge perioden. Ja, het kan zelfs wel eens hier om dal droog blijven vannacht. En de temperaturen 13 tot 15 graden. Maar nog altijd in die hudde wind. Want misschien wel stormig. En die komt dan uit het westen naar het zuidwesten waai. En dan is de toon van morgen alweer zetten. We beginnen morgen misschien nog mooi droog waar. Maar dan komen die buien. Die stormbuien. Maar komen ze op tongen. Maar komen ze op flink wat wetter. Misschien wel hagel. En windsteden. Misschien wel zware windsteden. Mensen houden rekening mee. Maar daartussen trok ik nog eens even de zinnen. En de temperatuur morgen staan 18 graden. En dan komen we bij de wind. Die komt uit het westen en het zuidwesten waai. Ja, ik denk toch meer zuidwest. En die is hut ontstormig. Krijgt zo'n ont 8. Bij vlagende krijgt Jochen in het waardgebied. Nou, en dan is het roeg. En dan is het compleet jest. En dan zullen we fruitje. Waasje, nog ruim, lichte ruim. Een temperatuur om het bij de 17 graden in. Maar de wind bekomt al wat. Toen is en vreed. Positief. 2 droge dagen. De zinnen erbij. Temperatuur in de richting 18 of 19 graden. En rustig waar, een zwakke ontmatige wind. Nou, dat is dan positief. Een waarschuwing voor het verkeer. Kom eens op zware windsteden. En verder moeten we morgen maar weer even in het waarschuwen.